Hi again. Yesterday I filmed the other video and now Mathilde had a great idea. All the postcards from all of you. Wat ben we hier allemaal aan het doen, Uniek? Nog meer kaarten. Wow. Oh nee, dat natuurlijk wel. Uniek, dus toe. Hey Wonder. En Joep. En Mathilde. Hi. En het worden er steeds meer. Dit is echt ongelooflijk. Zoveel kaarten. Wow. Oh yes. I should talk English. But it's unbelievable. So many cards. And presents. And wow. Amazing. Don't you think, Uniek? Heeft u dan nog genoeg kaarten voor dat hoek? Genoeg kaarten? Meer dan genoeg. Hoezo? Ja, dat heb u. Is genoeg? Jawel. Hey Joeke. Niet. Oh, deze is van mijn tante, Marijke. Ik denk dat het zijn kleren, maar... Ik heb gewoon al deze kaarten lezen heen. En die broek en zo dan, die ben al even geknipt? Alles is kapot geknipt. Ja, hè? Mijn jas, mijn broek en Die zit mijn nou jou shirt. gewoon. Ja, en hinderjas, vries in huis. Maar en het mooiste vond ik, hoeveel het kanaal voor iedereen betekent. Wow, this is really amazing. Uniek, Sally en Wonder en Rijntje en Joep, Daisy en Piet, Mario en Glendy en Bjarni en Spidey ben al buiten. Wow, it really is amazing. First of all, thank you so much for all of this. And all the other presents, especially for the children. All the GoFundMe, all the PayPal, everything you did for me.
the last year. So these cards are from when I just had the accident. I still got cards, but most of them are from the beginning, from last year. So all the cards I did read when I was in the hospital and bij het zwaar, and especially these cards. I love these cards. And that one. And here are some sieraden. Geen idee hoe ze dat eruit. Oh. And I love these, of course. Yeah, so sweet. Love it. En die is ook nog een reisje. Goed zo. Oh, en deze. Hey Tayo! He is here for the first time. He see this, and he see hay on top of the roof. Is dat leuker? Of is dit leuker? Daar. Oh, nou dat is wel wat. Is dit net mooi? Ik wou. Van kleed. Ja. In a Christmas tree. Just let you understand. You're there, Dat is van binnen. Zit deze persoon? Of hij is er. Vet cool. En van wie is die? Die hebben we gekregen. Oh, dit? Ja. Dat is niet gewoon, ja, die moet passen. Dat. Bliksem, die is mooi. Die zit hier, dat zie je. SpongeBob. SpongeBob, die heeft heel dik op zijn tv. Die is van Geertje. Dat is toevallig. Die heeft heel dik op zijn tv. Echt? Ja. Zo mooi, hé. Dat is ik in de koel zetten. Goed zo. Marion en Nina uit Sliedrecht. The Netherlands. And this one, I love this one. Well, thanks again. I'm very happy with all of this. I'm gonna keep it in the box, and it's a bit too much to hang it in the room. Yeah, this is good. Taya is helping us to clean it again. Yes, thank you.